Diggers werden ontdekt door Veronica's heilige koe Bob de Jong in België bij tweevoudig wereldkampioen motocross Erik de Boers, die u hier met wat vrienden in actie ziet. En natuurlijk mochten die niet ontbreken in Leeuwarden. Met deze dirtdiggers worden in Amerika al hele races gereden. Bij het autosportgala was het een primeur voor Europa. Het publiek was enorm enthousiast over de dirtdiggers, ook al door de verschillende koprollen. Maar die liepen perfect af. De dirtdiggers zijn niet geveerd, alleen achter zitten er schokdempers. Voor de rest moeten alle schokken opgevangen worden door de ballonbanden. En daardoor gaan ze soms stuiteren als een dolgeworden basketbal. De prijs van deze dirtdiggers ligt rond de 5000 gulden. Ze rijden hier binnen natuurlijk niet zo snel, maar vergist u zich niet. De snelheid op een asfaltweg komt op rond de 120 km per uur. Binnen ligt het door het stuiteren natuurlijk lager en dat is ook wel te begrijpen. Want je hoofd zit zo ongeveer in je ribbenkast. Bob de Jong bijvoorbeeld, die ook een manche mee reed, zat onder de blauwe plekken. Een blauwe heilige koe dus. Wat nog niet wil zeggen dat iedereen die blauw is zich een heilige koe mag noemen. Je moet de zaak wel overeind houden. Je geeft op de hele merkwaardige wijze gas en je remt ook merkwaardig, hoort u straks alles van. En ja, deze koprol werd uitstekend uitgevoerd en dan rijden we gewoon verder. Hier ziet u dadelijk vertraagd, het lichaam krijgt enorme klappen, je hoofd slaat heen en weer. Nou ja, wat zijn de verdere specificaties van een dirtdigger? Dirtdiggers worden vergeleken met buggies, maar ze zijn veel kleiner en kunnen gebruikt worden voor alle terreinen, alle omstandigheden. En heeft geen problemen met vastrijden. Hoe hard lopen ze eigenlijk? Op het terrein kan men snelheden halen van 50, 60 km per uur. Op de gewone weg 120, 130 km per uur. Het is een 250 cc luchtgekoelde motor, 1 cilinder. Dat levert een vermogen van 40 pk. De achterwiel, deze overbrenging gebeurt door middel van een veerriem. Het is niet voorzien van veringen, dus het veren gebeurt door middel van de banden. Dit zijn tubeless banden. Dus niet voorzien van binnenband. De besturing van dit voertuig is zeer eenvoudig. Men heeft maar twee bedieningen. De rechterkant dient voor gas te geven. En de linkerkant dient voor te remmen. En in de finale zitten met wagentje nummer 1 Henk Rijns. Dat is de autocrosser. Met wagentje nummer 2 Paul Vasseur van Veronica. Nummer 3 Bouke van der Land, ook een autocrosser. Nummer 4 Jaap Smit, rallycrosser. En nummer 5 Piet Dam, die u ook al gezien hebt in de rallycross. Het is deze Piet Dam onder nummer 5 die de leiding neemt. En Paul Vasseur onder nummer 2, die ligt op de laatste plaats. Piet Dam gaat er zeer snel vandoor. Heeft het wagentje wonderbaarlijk in bedwang. Dat is natuurlijk allemaal onnatuurlijk. Pak, wordt nog net op tijd goed gehouden. Ja. Wat moet je tegen die Piet Dam doen eigenlijk? Hij zit in een BMW goed, hij zit ook in de dirtdigger goed. Ja, wie gaat er liggen? Dat is Henk Rijns. Die ging erbij liggen, die is zeker moe. Piet Dam trok gewoon verder en die motor die wordt even aangetrokken. Door een van de Belgische cowboys. En daar vertrekt Henk Rijns dan weer. Maar ja, met een ronde achterstand. Dit is nummer 3 Bouke van der Land. Die ligt op de tweede plaats. En nummer 2 Paul Vasseur is derde. Vlak bij elkaar dus nog. En daar nummer 1 Henk Rijns. Maar ja, ik zeg u dus, met een ronde achterstand. Hoppel, de hobbel, de hobbel, ze gaan verder. Piet Dam, die trekt zich van op het gevoel niets aan. Die gaat gewoon verder. Hé, Paultje Vasseur pakt daar de tweede plaats. Paultje Vasseur gaat langs. Bouke van der Land pakt de tweede plaats. Die Hollanders toch. Ja, dan gaat hij toch ver naar buiten. Dat is natuurlijk weer dom Vasseur. Bouke van der Land meteen weer die plaats overgenomen. Bob, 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 Bob. Jongen, jongen, wat een sprongen. Dat is een heel liedje wat ze erop gemaakt hebben. Nog één ronde, u ziet het. Maar Piet Dam, ja, wat moet je tegen Piet Dam doen eigenlijk? Als hij nou een BMW zit of zo'n deurdigger zit, hij wint gewoon. Toch beheerst. Het is gek hoor. Aan het stuur gas geven, aan het stuur remmen. Vlak bij elkaar een kluitje. Jaap Smit, Bouke van der Land en Paul Vasseur. Paul Vasseur probeert het nog een keertje. Probeert hij, zal hij die tweede plaats nog pakken? Erg moeilijk, Bouke van der Land snijdt het er weg. Maar wij proberen dat in een enorme sprong, maar het lukt, mislukt net. Eerste plaats dus, Piet Dam. En we willen Piet toch nog wel even zien. Dag Piet, gefeliciteerd jongen. 1 dus Piet Dam, 2 Bouke van der Land en 3 Paul Vasseur. En we vroegen aan deze dirty digger, Paul Vasseur, wat hij van de dirty diggers vond. Verschrikking. Ik ben net over de kop gegaan en ik sta nog te knikken, echt. Dit is absurd, dit kan niet, Bob. Ik doe dat ook nooit meer. Mijn nieren die zitten ergens in mijn voorhoofd. Ja, lach maar. Ik doe dat niet meer. Ik laat me niet meer strikken door jou.
Ja, maar ik heb ontzag voor de jongens, want het is een verschrikking om erin te rijden. Je voelt alles, het zit direct op je handen. Zit er nog dat ding vastgegroeid is aan je achterwerk, dat is een verschrikking. Doe het ook niet meer. Hoeveel maal ben je nou gerold de afgelopen 2 dagen? Gisteren in de training, 2 keer. Er zijn er ook 2 die niet meer kunnen rijden nu. Jongens, nemen we dat niet in dank af. En net de eerste hier ben ik over de kop gegaan en er staat er nu ook nog eentje die is rijp voor de sloop. Maar ik heb de finish wel gehaald, 1 keer. 1 keer de finish gehaald. In Leeuwarden.